De hele finale tussen de betouren Ian en Sois, Iris van der Veen, Sjoukje Visser, Manon Scheepstra, Sierra Betour, Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Soistra. Het is eerste gelijk en Sois gelijk. Lisette Wagenaar, mooi de opslag. Brengt die bal voor met Sjoukje Visser. Slacht de bal, boppen, dat het zit, dat het betour van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra op een spullen maar de eerste voorsprong. In het geval van de eerste is het dan Sois Fjouwerwuden. In het geval van het betour van Lisette Wagenaar en een Lietskeertje. En dan slacht Leonie Soistra op de bal, wil ze die boeten gewoon. Dan wordt het Sois gelijk. Spullen wat eerst voor het betour van Iris van der Veen en Sois gelijk. Iris van der Veen maar opslag. Plat voor hem bij Leonie van der Graaf, Soistra. En dan wordt die bal net goed keert terug Manon Scheepstra. Maar een keertje op de middenlijnen. Spullen om het eerst. En Sois gelijk. Lisette Wagenaar met opslag. Brengt de bal achterin met Manon Scheepstra. En dan kan Fenne Soistra keren van de keerts. En dat betekent dat het spullen gelijk is. Spullen gelijk, Sois gelijk, Lisette Wagenaar. Brengt de bal voorin bij Manon Scheepstra. Die de bal boppenslaagt. En dat betekent dat het betour van Iris van der Veen voorkomt. Mooi draaien om het te maken. Het volgende eerste is wel lekker spannend. Het is 3-2 voor het betour van Iris van der Veen en Sois gelijk. Bal achterin bij Manon Scheepstra en die rekt die bal wel saf is geworden naar best. Dat er boppen zit, dat betekent het bespul, kwaspul om een spul. Nou is van het betour van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Het betour van Iris van der Veen rent dan op en uit. Nou is geen Sois. En dan keert ze op de bobbel, brengt hem voor in bij Leonie van der Graaf. En gaat die bal kwijt of gaat die bal bobben? Die bal gaat kwijt. Ja, die bal gaat kwijt. Dat betekent dat het 4-12 wordt van het betour van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. En zo er in dit eerste werd, Sois gelijk worden. Lisette Wagenaar een opslag, brengt de bal achterin. Manon Scheepstra. Hij gaat die bal bobben of gaat die bal kwijt? Die bal gaat bobben of kwijt? Wat gaat die bal? Karmaster die houdt kwijt, jongen. Dat betekent dat het betour van Lisette Wagenaar, waarom komt daar 4 van het rijden? De druk loopt bij Lisette Wagenaar, die moet die keers behouden op die fjouwer waar achter staan. Brengt de bal voorin en dan kan Sjoukje Visser de keers net voorbij. Slaat hem liek in de bek bij Lisette Wagenaar. Alles in dit eerste werd niet liek weg. 4 van het rijden en fjouwer gelijk. Vier van het rijden, fjouwer gelijk. Lisette Wagenaar achterin. Oh, Sjoukje Visser er even achterin steengegaan en die slaat die bal bobber alles in. Sois Fjouwer, het betour van Lisette Wagenaar, Fenne Soistra en Leonie van der Graaf Soistra. De favorieten van deze PC. Ze staan op het neer. Lisette Wagenaar. Sois Fjouwer brengt die bal voorin bij Manon Scheepstra. Die moet springen en rekken. En dan kan Leonie nog retourneren, dat kan ze. Dat er een net al de dikke keert van hoor. De opslagster uit Sint-Anna die het verliezen hier mooi een blessure thuis weer op deze PC. Wil hem nou zo graag winnen. Hier is Van der Veen, weet zij de partij uit te mooi zien. Op die net al de dikke keert. Brengt er voorin, dan moet ze net wijzen. Maar die rekken de bal goed. Maar Sjoukje Visser omkomen. Kijk ze maar de stuit. Oh, en dan mist ze. Dat hier de kans best om het uit te mooi zien. En nu is het er gewoon op een ei. Sois gelijk. 4 van het rijden, Sois gelijk. Maar hier is Van der Veen op een ei. Brengt de bal plat bij Leonie. Ja, dat mag je net wezen. Maar ook een Sjoukje Visser voor retourneren. Je kerel die zet de Wagenaar er net bij. En krijgen we nog een keertje. Vier van het rijden. Sois gelijk. Net al te dikke keers. Lisette Wagenaar brengt hem achterin. En wat, oh, ja, hij is voorbij. Onderhands voor Sjoukje Visser. Want hij weer poelbest op. En daarmee pakt het betour van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Het finale plakje. Wedstrijd uitkomst in Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer. De finale tussen het betour van Rianne Vellinga en Iris van der Veen. Dit staat Sois Fjouwer in het voordeel van het betour van Rianne Vellinga. Als Sjoukje Visser de bal boppen slaat en daarmee de Sois gelijk op de telegraaf brengt. Rianne Vellinga op die stand van Sois gelijk. Brengt de bal achterin met Manon Scheepstra. En dan is het de misser daar op de boven van Marieke Bekkers. Dat betekent dat het eerste bootje in deze finale gaat naar het betour van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra.
In het geval van de eerste is het bedoel van Iris van der Veen op een 6-4 komen en dan wordt de bal boetenbracht door Rianne Vellinga. Dat betekent dat er eens geen spul onder de Telegraaf komt. Dan gaat het wel een hele eenzijdige finale te worden. Het is skinnerspul en 6-2 voor het betoer van Iris van der Veen. En dan is het Miranda Scheffer die de voorbijste opslag om met de bal boeten brengt. Dat betekent treien skinnen eerst voor het betoer van Iris van der Veen, Sjoukje Visser, Manon Skeepstra. Het krijgsverschil is te groot in deze finale. Treien neert en 6-2 al in het geval van betoer Iris van der Veen. En hier komt ze mooi een stroeperke oer de line. Dus het bal en dan mooi skinnen voor jou eerst. Rianne Vellinga, plat van in en dan zit die bal boven van Sjoukje Visser. En dat betekent dat het bedoel van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer op de eerste zit. Het is 4 en 6-2. 4 en 6-2. Rianne Vellinga brengt de bal boeten het perk en dan moet je de 37e PC een prooi worden van het bedoel van Iris van der Veen uit Frenzit, Sjoukje Visser uit die en Manon Skeepstra uit Frenzit. De premie is van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer. Ja, Jan? Ja, dankjewel, Jan. Manon Skeepstra, tot de harde van het betoer van Soinstra, Lisette Wagen en om weer. Ja, dat wist niemand net meer misgekomen. Nou, dat is niet helemaal waar, want juist na zo'n wedstrijd dan moet je alles geven. En we zaten zo in die flow en het wou allemaal zo goed. En dan moet je juist die laatste wedstrijd, dan moet je juist heel scherp beginnen. Want ze hadden natuurlijk een partij minder dan ons. En wij hadden natuurlijk wel die partij daarvoor al 5-5-6-6. Nu moest je alles geven. Dus nou ja, we wisten wel dat we nog even naar de bak moesten. Dat wisten we wel. Maar hij is binnen. Ja, hij is binnen. Fantastisch. Ja, klopt. Ja. Hier is dit een stralende nieuwe koningin van mij. Nou, dat zien we wel. Dat maakt niet uit. We hebben gewonnen en daar gaat het om. Daar ben ik echt helemaal super blij mee. Lokwezen. Ja, dankjewel. Dan is de uitslag als volgt. Iris van der Veen, 5 punten. Sjoukje Visser, 6 punten. Manon Skeepstra, 7 punten. Koningin, Trottis PC, Moijden. Hij doet het even keurig, hij maakt het jekje even los en hangt haar de versierselen van de koningin om. Dames, ik zou zeggen, draai hem even één keer om naar het publiek en neem het applaus in ontvangst. En daarmee heb ik de door afsluiten en ik zou zeggen, onttakken hier. Dankjewel.